Police attempted to apprehend a suspect, but faced resistance from both the individual and the community. Cooperation between law enforcement and the public is crucial for safe and effective policing. Spijt man, spijt! Ja! Hij man het niks gemaakt, kijk op ander jullie voor hem. Kijk hier, kijk hier, kijk hier, kijk hier, kijk hier. Kijk hier. Kijk hoe antwoord die broer aan hier. Kijk hoe antwoord die man aan hier. Kijk hoe antwoord die man aan hier. Kijk hier hoe antwoord. Die man maakt niks, kijk hier. Kijk hier, die man heeft niks gemaakt, die man. Die man heeft jullie niks gemaakt. Spijt, ja, spijt. Kijk hoe spijt jullie, man. Kijk hier. Kijk hier. Kijk hoe antwoord die man aan hier. Was jij het jullie, man? Schiet jullie, schiet, schiet. Schiet een man zo'n gun. Kijk hier, kan uit. Een man zo'n gun. Kijk hier. Zo'n wapens. Kijk hier. Ja, kijk hier. Had je gun op. Schiet. Schiet weer. Schiet weer. Schiet weer. Als hij ook, ja man. Schiet nou weer. Haal je gun op jij. Ja, jullie nijers. Ik heb jullie man. Jullie maassenpoes. Jullie gaan jullie nijse werk verloren. Die maassenpoes naar mijn broer. En hij is het een duim geschiet. Was het? Ja. En dan heb ik wel niet te laag geschiet. Wat, Damien? Ja, Duits. Ik heb nog geen